Hendrik Boersema, Jan Willem Bukers. We hebben vanochtend herdacht dat 77 jaar geleden, op 22 januari 1945, hier vlakbij aan de Woudweg 20 mannen zijn doodgeschoten door de Duitsers als een vorm van wraak op datgene wat het verzet hier in de regio tot stand had gebracht. Een van de slachtoffers wie dokter Jarro Ruinen van Ije. Hij waard op die 22 januari van 1945 Delsketten. De 84-jarige Lubbert Visser van Dokkum weet dat nog als de dij van Juster. Ik ben kameraad met de jongen van dokter Ruin. Die heet Lucas. Nou, en dan winnen we bij de winter. We winnen maar een slidje in de buurt bij de Lonendal in hier. En dat was mooi. En we winnen er ook aan de gang. En dan kwam zo'n grote jongen, die kwam daarbij en die zei mijn kameraad, dan moet je in dat thuis komen, jongen. Zo had hij een heideer schijnen. Ja, ik vier het nooit bij, joh. Nee, ik riep me altijd nog aan wat dat betreft. Vier het nooit bij, joh. Hij had een vreselijke indruk gemaakt, joh. Dokter deed, nou, dat weer net voor te stellen. Hè. De betinking wie van meesken thuis digitaal te volgen. De leerlingen van het Dokkinga College binnen elk jaar bij de betinking. En dat maakt het elk jaar weer indruk. Ja, ik vind het best wel belangrijk. Wel de mensen eren die voor ons hebben gestorven. Die voor ons zijn gestorven. Je kunt niet zeggen zand erover en we doen alsof het niet gebeurd is. Je moet je goed herinneren wat er gebeurd is. Maar vervolgens moet je wel verder met elkaar.